Siegfried en Adriaanse van Haar. Achtman dendert daar van de startheuvel af in de tweede halve finale bij de boys van 14 jaar. We gaan toch op elkaar kijken. Wie er als eerste de eerste bocht ingaat, en Verstegen achter hem aan de buitenkant. We gaan ook kijken hier naar de binnenkant, Karsten Derks. En wat te denken van je 24 plaat, Visser Braaien van Heemwijk. Oh, dondervoet, Duimelink zit daar op de vijfde plek. Zal het een oversluiten zijn, zal hij dan genoegen moeten nemen met de B-finale? Of kan er nog een wondertje gaan vleuren? Verstegen, samen met elkaar op de 1 en 2. Zij gaan het snelste finishen met